En wat er toen gebeurde, dat kan je niet. Niet normaal. De hele zaal. Kunt u hè? De ganse hal. Schiet met de tonzak, iedereen kunt ie. Niet normaal, de hele zaal, de ganse hal. Niet normaal, de hele zaal. Niet normaal, de hele zaal, de ganse hal. Niet normaal, de hele zaal. Oké, stop je. Voor de schrik is niet bekomen en ongeveer. Oh, wat lekker zeg, dat was natuurlijk in het werkje. Dus ik kom weer aan bekend. Druk. Afgeklapt. Ik zie nog heel veel mensen die zitten. We gaan zakken met z'n allen. Door de knieën. Plat op de grond. Op de grond. Dat kan gewoon niet. Niet normaal. De hele zaal. Die ganse hal. Schiet hem al. 1, 2, 3. Niet normaal, de hele zaal. Kunt u met z'n allen? 1, 2, 3, 4. Niet normaal, de hele zaal. Ganse hal. Niet normaal, de hele zaal. Niet normaal, de hele zaal. De ganse hal. De hele zaal. Wat was dat nou? Je stuurt op bal. Dat is aanbieden. Dank jullie wel. Een geweldig gast. Verder applaus voor de Tonzak.